13.000 toeschouwers zien hoe Janssens na 5 minuten in schietpositie komt, maar op de verdediging van Sint-Truiden stuit. Even later komt er een haan op het veld. De Belgische Italiaan Vitali blijkt de behendigste en maakt een thuissupporter gelukkig. De achtste minuut dan. Hoekschop voor Winterslag. Sint-Truiden heeft er last mee en hoenderspecialist Vitali kan aanleggen. De jonge Velkeneers komt voor het eerst in actie. Na een kwartier wordt Stef Achten op links aangespeeld. Hij wacht niet op steun, haakt zich mooi rond Stutzisba en Vitali en het wordt een schitterende goal in de kruising, ondanks de grabbelende De Bruyne. Niet tegen de gang van het spel in is dat. We bekijken de bijzonder mooie actie van Achten nog eens. Glashelder en keihard voorbij doelman De Bruyne. Sint-Truiden leidt met 0-1. Winterslag heeft zich niet gewonnen, maar loopt zo af en toe op gevaarlijke counters. Stef Achten weer weg. Door de benen van Vitali en dan komt Wilmots aangelopen. De Bruyne weet er gelukkig raad mee. Winterslag raakt moeilijk uit de houtgreep van Sint-Truiden. Op het half uur een vrijschop naar Smolders. Velkeneers gaat gepast neer. Na 40 minuten zet Vitali een 1-2 op met Van Beeselaar. Janssens komt in een uitstekende schietpositie. Dat gebeurt hier, maar de bal gaat millimeters over. Bijna 5 minuten ver in de tweede helft dan, vrijschop Janssen. Damen neemt de bal bijzonder goed aan. Draait kort, maar Velkeneers houdt Sint-Truiden weer recht. In de 14e minuut de zoveelste vrijschop voor Winterslag. Kosten kopt duikelend. Velkeneers redt, maar Gijbels maakt er kalm 1-1 van midden het geharrewar. In de herhaling nog eens de mooie kopstoot van Kosten, de goede reactie van Velkeneers en de koele Gijbels die Winterslag op gelijke hoogte brengt. 19 minuten ver, vrijschop Winterslag, geharrewar, de bal blijft hangen voor het doel van Sint-Truiden, Bekkers kan schieten. Weer een uitstekende Velkeneers en dan is het gevaar geweken. 6 minuten later, Winterslag wil 2 punten. De erg klaarkijkende Janssens naar Van Beeselaren, Gijbels en dan Kosten, maar weer Velkeneers. Ook het naspel levert niks meer op. In een echte cupsfeer mag Pierre Denier een vrijschop nemen. Bekkers kopt hard en precies, maar Velkeneers wil van geen wijken weten. De 34e minuut dan. Achten gaat door op rechts. Een kleine, doch hevige samba in de rechthoek. Iedereen verwacht een voorzet naar de tweede paal. En plots staat het tot eenieders verbazing 1-2. Nog eens het toch wel erg mooie doelpunt van Stef Achten. Wilmots wachtte gepast, maar de bal waait in het dak van het doel. Voor de man van de match, Achten, zonder Velkeneers te vergeten, kan het nu niet meer op. Alles lukt. Hij bedient gevat Petermans. Maar doelman De Bruyne blijft ook attent. Een paar seconden voor tijd krijgt Stef Achten een applausvervanging. De vuist die hij maakt is die van Sint-Truiden dat opnieuw de leiding neemt.